Pace. In deze Pace video tutorial wordt uitgelegd hoe je de navigator kan bedienen met de muis en met het toetsenbord. De bediening met de muis is redelijk vanzelfsprekend. Klik om te openen. Te sluiten. Of te selecteren. Wordt een folder geselecteerd, dan verschijnt rechts van de navigator een gegevensblad. Wordt een object geselecteerd, dan verschijnt op diezelfde plek een eigenschappenblad. Het lijkt veel op de bekende mappenstructuur van de Windows-verkenner, alleen, de folders kunnen niet zelf worden aangemaakt. De folders zijn een weergave van de Pace-datastructuur. De indeling van de objecten in de folders gebeurt automatisch, op basis van eigenschappen van het object. Objecten kunnen daardoor op meerdere plaatsen zichtbaar zijn. Zo vind je een bepaald apparaat, onder het systeem waartoe dit apparaat behoort, maar ook onder de locatie waar het apparaat is geplaatst. Gebruik het muiswiel of de scrollbalk om door de geopende folders of objecten te scrollen. De bediening van de navigator met het toetsenbord ligt misschien iets minder voor de hand. Maar met de toetsen. Pijltje omhoog. Omlaag. Rechts. En links kan je overal komen. Grotere sprongen kan je maken met End, Home, Pagina omlaag en Pagina omhoog. En als je tijdens het navigeren de weg kwijtraakt, kun je met Alt-pijltje links en Alt-pijltje rechts op je schreden terugkeren. Laten we eens een eigenschappenblad bekijken. Het eigenschappenblad wordt gebruikt om de eigenschappen van een geselecteerd object te bekijken of te bewerken. De velden waarin de eigenschappen worden getoond, zijn vaak verdeeld over meerdere tabpagina's. Met de muis, maar ook met de tab en de enter, kunnen de velden worden geselecteerd. De labels van sommige velden zijn onderstreept. Dit geeft aan dat die velden niet leeg mogen zijn. Sommige velden zijn grijs. Dit geeft aan dat de inhoud van die velden niet kan worden aangepast. Sommige velden zijn blauw. Dit zijn links. Door hierop te dubbelklikken wordt gerelateerde informatie opgehaald en in een nieuwe tabpagina zichtbaar gemaakt. Het openen van een nieuwe tabpagina kan overigens ook vanuit de navigator. Klik met de rechtermuisknop in de navigator om het contextafhankelijke snelmenu te openen. En kies vervolgens het commando Open in nieuw tab. Met het snelmenu op de tab kan de betreffende tab ook weer worden afgesloten. De positie in de navigator verandert mee als een andere tabpagina actief wordt. Dan nu een gegevensblad. Het gegevensblad wordt gebruikt om selecties te maken van objecten, om de gegevens te bekijken, of om deze te bewerken. Je kunt op veel verschillende manieren navigeren door deze herkenbare structuur met rijen en kolommen. Met de muis, met de navigatieknoppen onder het gegevensblad, maar ook met het toetsenbord. De bediening met de muis behoeft weinig toelichting. Je kunt de cursor plaatsen in de tekst, of delen van de tekst selecteren. Gebruik het muiswiel, of de scrollbalk, om door de rijen en kolommen te scrollen. Ook kunnen de recordnavigatieknoppen worden gebruikt om te navigeren naar de volgende rij. De vorige rij. De eerste rij. De laatste rij. Of naar een nieuwe rij.
Ook kan er hier een rijnummer worden ingevoerd. Vooral bij het gebruik van het toetsenbord is het belangrijk om de verschillende invoermodi te herkennen. Zodra de cursor in een veld staat, spreken we van de tekstinvoermodus. Net als in een tekstverwerker, wordt de cursor nu weergegeven als een lijntje. Je ziet dat de toetsen, pijltje rechts, pijltje links, home en end betrekking hebben op navigatie binnen de tekst van het actieve veld. De cursor verandert in een kruis wanneer je de muis langs de randen van de velden beweegt. Klik je nu op de linkermuisknop, dan selecteer je het complete veld. Dit is de veldselectiemodus. Je zult nu zien dat de navigatietoetsen betrekking hebben op navigatie binnen de velden van het gegevensblad. Met de toetsen pijltje omlaag, omhoog, naar rechts en naar links kan je overal komen. Deze navigatietoetsen kan je ook gebruiken in combinatie met de Shift. Hierdoor kan je selecties maken van meerdere velden en meerdere rijen. Dat is vooral interessant voor liefhebbers van Microsoft Excel, en die zijn er heel veel. Op deze manier kan je namelijk meerdere velden van PS naar Excel kopiëren, of andersom, van Excel naar PS. Hierover meer in een andere PS video tutorial. Overigens kan je natuurlijk ook met de muis selecties maken over meerdere velden en meerdere rijen. Dit doe je door te klikken en vervolgens de muisknop ingedrukt te houden totdat het selectiegebied volledig omvat is. Met Home of End spring je direct naar de eerste of laatste kolom. Als je daarbij ook de Ctrl-toets ingedrukt houdt, dan spring je naar de eerste of laatste rij. Als derde modus hebben we de rijselectiemodus. Klik hiervoor in een grijze rijselectie vlak voor een van de rijen. Zo selecteer je een complete rij. Of klik in het grijze vlak voor de kolomkoppen. Zo selecteer je alle rijen. Ten slotte is er de kolomselectiemodus. Klik hiervoor in een kop boven een van de kolommen. Zo selecteer je een complete kolom. Zowel bij de rijselectie als bij de kolomselectie kan je de selectie uitbreiden door de linkermuisknop ingedrukt te houden, dan veel gebruik te maken van de Shift-toets. De volgorde en de breedtes van de kolommen ligt vast. We zullen nu laten zien hoe je deze tijdelijk kan aanpassen. De kolombreedtes verander je door op de overgangen tussen de kolomkoppen te klikken, de linkermuisknop ingedrukt te houden en deze op een andere positie los te laten. We noemen dit verslepen. Ook kun je dubbelklikken op de overgangen tussen de kolomkoppen. De kolombreedte wordt dan aangepast aan de langste tekst in de betreffende kolom. De kolomvolgorde verander je door de kolomkoppen te selecteren en daarna te verslepen. Ook kan de grootte van het gegevensblad worden veranderd. Door op de overgang tussen de navigator en het gegevensblad te klikken en daarna te verslepen. Of dubbelklik in de lege ruimte naast de tabpagina's. Het gegevensblad vult dan het gehele scherm. Dubbelklik een tweede maal om de navigator weer zichtbaar te maken. Ten slotte. Bedankt voor het kijken naar deze PS video tutorial. Er valt nog heel veel te vertellen over gegevensbladen. Zo kunnen de gegevens worden gefilterd en gesorteerd. En zelf aangebrachte, tijdelijke aanpassingen op gegevensbladen kunnen opgeslagen worden, als zogenaamde snelkoppelingen. Deze en nog vele andere onderwerpen zullen terugkomen in een volgende PS video tutorial.